sorry, Kilian. Maar dat is toch dom eigenlijk? Ja, vies, ik vind het wel Dus cool. dan vaak er al iets met tegen. En dat dan gewoon die ten ijs stuurt. Ja, heden. Ik heb centjes maar 1 keer uit, hè? Ja. Nee, dat vind ik wel mooi, hè? Het gaat er net om dat het mooi is. Het gaat er om dat het veilig is. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Wij binnen in Ljout op de centrale, want zaken hier vast zien je centen vragen. Nou, en een gedeelte van dat was Spanje-zaken, hè? Waar was het voor Spanje? Een PlayStation 4. Ja? Maar hij zei wel lekker een cadeautje, heb je? Klaar. En Ilde mocht naar je klaartje, want die oren weer helemaal het worden, hè? Ja. Ja. Dus wij zullen even bij de Mediamarkt zien en bij de Watersgoedwinkel. En er woest nog een naar je ballenpomp, hè? Ja. Dus wij zullen even op een struik. Ja, nou van zelf eigenlijk, hè? Ja. En van de Champions League. Ja. En van de... En de baltjes. En een paddybal. Ja. Die komt echt uit Frankrijk. Ja, er zit in het Frans tekst op, hè? Ja. En wie kan... Nou, maar we zullen eens even struinen. We zullen allereerst eens even zien wat zaken nog even heel lang versparren, maat. Wat is dit? Dat is 4. Oh, nou, daar weer er al. Zo ziet het. Zo ziet hij eruit. Je maakt eigenlijk steen, want anders gaat hij kapot. En hier lijkt hij net op de druk. Die haalt hem ergens op aan. Ja. Je PlayStation. Ja, heel leuk vanzelf, maar echt heel prijzig. Dus we zijn eigenlijk van de Maastricht van Spanje. Ik kan net altijd alles maar krijgen, hoor. Dus, en dan leren ze ook een beetje met geld om dingen. Dus, Dat we hier een beetje in de buurt komen. Ja. is dat hier? Refurbished, die is hersteld. Oh, eerder die is Nijmaak. We hebben bakjes. Ja. Maar weg is even klaar. Er staan 2 bakjes erbij tegen. Dan kan je mijn kameraadje spelen. Ja. Hè? Waar dat? Peppa. Dat is grappig. Zit Kylian Mbappé er ook op? Mbappé. Ja, tuurlijk. FIFA 21, maar ik wil wel graag FIFA 20. Is die er al dan? FIFA 23 is er al. FIFA 21 is er ook al. FIFA 21. Nou ja, dan moest eerst nog sparen voor het PlayStation. Misschien er dan wel weer een lijn. Huh? Maar Oh, hier is hij. FIFA 23, maar zeker FIFA FC 24 nou, hè? Echt weer? Ja. Dus je hebt hem net staan. Nou, die is weer waarom zit? Ja. Maar ik zie Oeh. Oh, sorry, Kilian. Nou, en we zullen nog even zien dat er nou misschien nog een leuke aanbieding is voor een televisie voor op uw slaapkamer. Dat zo hield dit nog. Nee, net heel groot. Oh, ik heb er net maar onder te rennen. Nou, die vind ik alweer wel heel groot zeker. Ik vind die zo mooi, maar die houten randjes. Maar chill, ik het krijg een schilderij, vies net? Ja, hoe vies dat? Dat is toch cool? Maar dit is geen televisie. Jawel, het is echt een televisie. Framed. Grappig, hè? Dus ik broek een schilderij. Ja, ik vind het toch wel heel cool, ja. Helemaal vies. Dat is mij? Zullen we naar de Watersgoedwinkel? Ja. Ja. Oké. Maar dat is toch dom eigenlijk? Ja, vies, ik vind het wel Dus dan cool. vaak er al iets met tegen. En dat dan gewoon die ten ijs stuurt. Ja, heden. Die kan gewoon dichtklappen. Ja, zo. Wat voorzichtig, hè? Dat goed is. Heden. Dat is een grappige telefoon, Hilda. Die kan dicht en iepen. Ach, tuurlijk, hè? Je had speeltjes voor. Nou, kom je ook een keer in de Watersgoedwinkel. Nee, kom. Zo, deze. Hoe dolderen is zo leuk. Heden. Zo. Zaken met die het huid had. Zo is nog een telefoon. Ja? Maar die is? Mooi zeg Nick. Jongen. Hoe is het mogelijk, hè? Nou, kom jongens, we gaan naar de Verder. Nou, kom, we gaan naar de Watersgoedwinkel. Zullen we hem klaar, Hilda? We gaan hem klaar, hè? Kom maar. Oh. Ja. Wel een auto. Ja, weer een auto. Maar we aan hem heen, hè? Kist er net op rennen. Nou, zo is het. Hier is vast wel wat leuks. Denk ik. Waar is dit? Was dit haar zaak? Bomba. Nou, de keuze is hier reuze. Maar Sjen heeft zo'n dikke gun. Die is groot. Ze zijn er klaar op ziekje? Maar we nemen potjes klaar. Hè? Ze staan potjes klaar? Ja? Of dus Santos zit van al je kleurtjes in uit? Tja. Of is die? Zit al je kleurtjes in?
Nou, maar die ben los. Daar moest in je van keer. Dit ben je ding. Ja, hier. Dat is nog zandost. Dat is van alle kleurtjes weer wat. Is dat wat? Dat is dit. Dat is dezelfde. Oh, dit vindt Mem altijd zo leuk, hè? Verklaarskleen, hè? Super schattig. Weer een zaken. Met de Playmobil. Zie je, ik eens wat zie je daar? Een Playmobil. Heel leven. Ja, hij is wel heel duur, hè? Niks doen. Nou, ik heb centjes maar 1 keer uit, Jan, hè? Ja. Ja. Dat is het zonde. Dat krijg je net weer. Nee. Dus spaar het voor de PlayStation. Of doe dost, ja, of doe dost een beetje heel omheel. Maar alles was nou uit, jou is net sparen. Ik ga hier van 90, toch? Ja, Ik krijg wat meer, denk ik. dat is nog van €90 uitgekost. 40. Ja, maar zelf weet de schat. Alleen nog, zat met hem zei dan, hoe meer als het oor hast om te sparen, hoe gauwer als het in PlayStation Dat hast. weet ik alleen. Moeilijk, hè? Dat is dan ongeveer de helft 40. Ja, 44 is de helft van €90 inderdaad. Zaken, chef. Gamezone. Ja, die is groot. De Hulk. Dit is een hoedje. Tja, hier is recht, Kilian. De PS5. 22. De PS5. Kijk, zie maar. Dit is het Java. Hé, en waar wie dit op een versierde wijn? Waar wie die aap? Op een versierde wijn van jaren, waar wie die aap? Ik ben er weer. Oh, mijn jou. Oh, mijn jammer. Ik ben er weer. Zak. Oh, cute. Oeh, mooie boeken. Unicorns. Ja, dat is het dan. Dat is een lidspakje Gem. kaartjes van Pokémon en dan dus nog Doe dit? slijmerbier of zo. 290. Nou, dus Galaxy. dat. Ja, en dan dus nog een. En dan dus nog. 3 pakjes of zo. Ja, of twee. dat? 3 of 12. Dat was net iets, dat is te min. Oké, nou dat is 2 erbij. En dan haast je oren zijn hoe voor de PlayStation. En zo weet ik zo 12 dan. dan tussen. Ja? Ja, heel leuk. Dan maar 10, dan maar Shit, ben ik unicorns hier nou. mijn best is klaar. Dat heet. Maar mij zie dan echt die. Ja, want ik had dan Wat ook hast? 2 dingetjes. Slimy. Ja, dat moet zelf betalen, toch? Ja. Of kruist dit dan? Nee, dat Ik betaalt heb zelf. hard Zo. Die is leuker voor die, hè? die 2 dingetjes. Oh, was die? Oké, doen we die. Dan krijg je toets die en die. En krijg ik deze en nog. 2 pakketjes Pokémon. Nou, ik vind het best. Heel goede deal. We gaan klaar voor Ildo. Zie, ik kan nog een orenpak. Er zitten meerdere kleurtjes in. En hoe viel het nou? Wie dat er tu... Wie dat er tu zegt, doet zaak, hè? Maar hij had wel een doekje bij haar. Als je die in dap zit... Neuswaai, hè? Oh ja, dat is snatsje. Komt op je neus. En heel doe ik slime, hè? Dat we thuis even niet hebben, oké? Nou, mooi man. En dan even om een ballenpomp, hè? Oh, Shaggy. Zullen we dat thuis even doen, pop? Nee, ik wil nou hier hem houden. Dat we bij de deken. Oké, dat we hem dan terecht. Oh, wacht, Best. maar het wordt de stoep. Ja, vind ik leuk. Nog even shit aan mijn coole schoen van Ildo. Dat is wel echt wat meer jonkjes schoen, hè? Heb je de famkeschoentje? Leerske is echt altijd goed. Voor de winter aan. Nou, ik denk dat Ildo dit echt geweldig vindt zo. Maar ik net. Een ballenpomp. Ik had die grut al, nee. Ja. Ja. Oh nee, ik Nee, had een beetje lied. Nee, nog eens. Hè? Ja. Hier slagen tussenin. Hier. dit op. Van hier tot hier. Krijg er tussenin, hé. Ja, en ongeveer zacht. Ja, klopt. Nou, we zullen even zien hier een ballenpomp is. Ik denk het wel. Wat ik toch zaken? Denk ik ook wel. Wat ik dit net. Nee, ik weet het ook net. Ik hoop het voor dit. Is de verkeerde kant op zagen? Zit daar te jou? Nou, maar dat wat. Ik heb mijn voet aan het broken. Dus In plaats van voetbal hebben we het nog darten. Ik vind het leuk. Ik kan oefenen, want wie dat op werk ik wel eens. En ik ken er niks van. Dus dan kist het me mooi leren. Hey joh, smeerpoet. Hier kom ik bij die komen. Als je weer bij hier ongeveer bij de voetbalafdeling. Zoals het zeggen. Kist ook een voetbalpomp zien, Ildo? Hier meer bij de... Hier heb je misschien. Oh, dat
is toen nog weg. Breng maar even om, hé. Die is wel mooi, maar... Hier in het zadel zit extra hevels stuur. Dat mag Is het hetzelfde als toen als in Doranje? Ongeveer wel, of nee, niet? bijna. Ja. Ik ga een rok rijden. Nee, dat is lekker. Ja. Bijna hetzelfde. Nou, breng maar even om. En dan zit je even om een ballenpomp. Net een fiets graag. Je bent bal. Wat is dit? Ik wil eigenlijk nou wel een keer een goeie. Want we houden een paar keer in een hoorn en dan breekt het de punt eraf. Vet irritant. Dit is het, dacht ik. Ja. Tja, die maar we gaan. Zullen we die tillen? Doen we die maar. Ik heb een zaakje zien ballen oppompen. Die weer toch jou? Is dan... Ja, €100 toch? Hij zit er net bij. Lieve. Maar dat weet toch wel met zo'n Nee, meter dit is ding? maar zo'n meter ding. Is gratis. Dat is mooi. Geen geld. Dan heb ik ja. Fysiekje om verlichting van fietsen. Dit is een grote zaal. Zaken wel van die dingetjes, maar die ben net heel goed. Wow, er staat verschil in zadels. Ja, er zit een gat in het zadel. Als beetje was dan... Oh, weet dat daar nog van? Domme man. Oh, bij die liet ze nog, hè? Koekertje. Wat bist dan aan? Voeten op midden? Hoe groot ben je voeten? Maar ze erin zetten, ervoor. Ervoor, zag. Is erin steken, ja. Tada! Maar 24, ik shut ze. Als het licht, jongen, Jelke. Ja. Dit vind ik wel mooi, hè? Het gaat er net om dat het mooi is. Het gaat er om dat het veilig is. Maar om erop te klikken. Nou. Jongen. Zak. Jongen. Het is net de bedoeling dat het alles pakt, zaken. Zet maar even weer om. Ja, dat is heel mooi. Zet maar weer op. Als we een grutter bezig zien, oké? Zullen we even zien heel wat ik fietsjes voor die binnen? Weet je? Oh, wauw. vind ik wel heel mooi. Die is wel heel mooi. Dit is een fietsje, misschien past erop. Shit, draai mij om. Wacht, ja. Nou, ik wil er eens op zitten. Beziek je dat eens even. Is het erbij? Ja. Nou, traapje. Traapjes. Goed zo. Doe maar, voel het. Liet strookje. Oh, goed zo. Trouw, kom op. Ja. Goed zo. Doe best wel een grote meid, ik zeg het. Knap, je, hè? Ik kan oranje fietsen. Zaken, let het spul even staan in schat. Let het spul even staan. Gewoon een fiets. Ja, nou, één keer even hen weer en dan zes hem weer op. Nee, hier. Zaken. Maar is even één keer je hen weg fietsen en dan zes hem weer om, zaken. Dus je daar weet het grieszaak. Je mag fietsen. Ik kan heel nog een keer weer om fietsen en dan roem je hem op. Als ik dit omdraaien, dan mag je hem daar weer heen fietsen. Dan plak. Ik vind echt dat ze knap wordt. Vind ik echt. Goed zo, meid. Ze kunnen ook een fiets aan machinewieltjes. Ja, dat kan hij wel, ja. Dat is ze wel haast aan taak. Misschien wel leuk voor op haar jitje. zaken. Ze is wel een maandje jitje, dus misschien kan dat wel mooi. dat zaken. Dezelfde kleur, hè? Ik zie oranje. Heel mooi. Zo, parkeert. Toppie. Maar ik mag even Nou, maar ik steek wel proberen. Ik heb mijn foto even zien hoe dat gaat. Nou, beziek je die eens even. Dat is kat. Zaken er nog een lied stroken, ja? Om te starten. Ja, oké. 3. Nee, ik wil laten. Nee, hoeft dat net? Ze zaken, is dat ik nog al je ding die kregen. helpen. Een poppensetje. En een mandje en een drinkbeker. En een mooie die? bel. Of een toeter zo ding. En je achterhieldo. Je achterhieldo. Nou, hier keer. Hildo is... Doe maar Hildo. Oh, dat is... Auw. Ziet wieltjes. Oei. Pat me. Ik liet ik op voor. Hou heel draaien. Draaien. Oh. Stop. Ik help je. Dat is nog een beetje lastig. Oh, dat gaat zo. Kom naar Dat redt hij zelf wel. slim. Ja, ik ben wel heel cool. Die houden we in de achterhoofd van die veel nou. Dat is wel een leuk idee. We zijn slagen. We hebben jachtjes. We hebben een bidonhouder, een ballenpomp en dartpijltjes. Compleet. Wat dan? Wat is die een? Is het vallen? Oh nee. Doe het erop. Zo, doen we naar de kassa. Was het ook wat tillen? Of willen we hem alles tillen? Nee, ik wil allebei doen. Oh. Past die erin? Ja. Zullen we met hem van de roltrap hier nou? Nee. Oh, daar gaan we. Goed, je met strikjes. Ja, daar gaan we. Goed zo. Zeg. Ja, daar gaan we naar.
Nou, wij zijn echt super goed slagen. We zullen nog even een hapje eten, denk ik. Stuk zin in eten? Hé? Stukje zin in eten? Ja, hij is zaak. Kom erop. Je mag hem betalen. Dan geven we ons nog even lekker wat eten en dan gaan we naar huis. Ja, dat is hier. Oh, en daar komt nummer 2. Die gaat het wat moeilijker. Nou, ik ben benieuwd wat eerst beneden is. Hou je blauw door, ja? Pas maar zeggen, zaken, ze staan aan de verkeerde kant. Ja, dat was harder. Hij is jeder. Ala is beneden. Oh. Dat is hier. Nou, wij zijn echt super goed slagen. Zaken, dat is een mooi cadeautje gekocht. Slime. En die shirt, die komt ik ga Kom, ja. Door slime en klei en een ballenpomp. Ik ben helemaal slagen. Wij zo'n sissen. Vond je nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toon omheen. En via het net het chillen te downloaden van mijn tablet of telefoon. Ontnaaien. Weggaan.